In het paasweekend openden de speeltuinen in de gemeente Sittard-Geleen gezamenlijk hun deuren voor het nieuwe speeltuinenseizoen. Het is voor het eerst dat dit gezamenlijk gebeurt. Om het openingsweekend kracht bij te zetten, vonden er tal van activiteiten plaats bij de diverse speeltuinen. Ook speeltuin De Steenakker in Geleen ging officieel open. We willen beginnen met de nieuwe start van het speeltuinseizoen. We hebben bedacht, en we moet ik eigenlijk zeggen, de gemeente Sittard-Geleen, Berry van Rijswijk en alle mensen die op een of andere manier een stukje ondersteuning willen geven aan het vrijwilligerswerk, dat dit een ideale gelegenheid is om alle vrijwilligers van de speeltuinen in Sittard-Geleen even in het zonnetje te zetten. In het kader van het Europees jaar voor de vrijwilliger. Wij zijn mensen van het lokaal comité, we komen overal taarten uitdelen. Zo ook hier. En ik heb op jullie website gezien dat jullie een hele actieve speeltuinvereniging zijn. Met heel veel ondersteuners, vrijwilligers. Jullie hebben het allemaal goed georganiseerd. Mijn complimenten, ook namens de wethouder. En bij deze, zei ik net al, 2 enorme energiebommetjes. Die ook heel nadrukkelijk laten zien, ik ga er namelijk eentje even openmaken, dat we heel erg dankbaar zijn. Kijk eens. Lekker. Even voor de camera. Ik hoop dat jullie een heel goed seizoen hebben. Met heel veel vrijwilligers. En ja, ik ben blij dat we als gemeente op zulke dappere doders kunnen steunen. Dank u wel. Wethouder Berry van Rijswijk laat ons weten dat de gemeente Sittard-Geleen het belangrijk vindt dat er voor jeugd en jongeren voldoende voorzieningen zijn in de gemeente. Dus ook voldoende speelvoorzieningen. Spelen draagt namelijk bij aan de lichamelijke, geestelijke en sociale ontwikkeling van een kind. Bovendien vinden kinderen het gewoon leuk om buiten in een beschermde omgeving met vriendjes en vriendinnetjes te kunnen spelen. Namens Kiwanis Geleen werd er nog een speeltoestel aangeboden. Vrijwilligers, bedankt. Ook in